Zelfmoord is je optie niet. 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 Mensen wat die lieve verlaat, go wees je meer wat die lieve is. Dus allemaal liters differences, wie zit dat dus even is. Maar je mensen wat doet is wonen of hulle die lieve mis. Sal je met je lieve kan vat die wonen of die mijn ego is. Soms situations drijf je nader naar die dood toe. Wie zijn was blurry, maar toen maak ik gewoon mijn oor op. Dingen zou beter raak, nog midden of zij verloor ook. Bij je wil je achter, wat zij nog redelijk voelen, op mijn ex verloor. Haar manieren was mooi, ze het mijn liefde gegeven en nou zijn liefde voorbij. Met geheimen en proef zullen hulle jou onderkrijgen. Wat is daar mij geen optie om jouw liefde te grijpen. In mij gedreven zoals een bullet, ze maakt zeer mijn gevoelens wanneer ik hem moest al zoenen. Was een paar jaar terug, maar tot vandaag doe ik voel het. Moest je nog steeds jaren, ik bedoel het. Moest hij tegen je wou samen zit, was rook van de boom. Het voor jullie verloren, ze wordt gemist door die broers. Het voelen waar voor die fame, het voelen waar voor die goose. Niemand weet wat dus die gemaakt het. Alles voelt je personal. Wel het ouwe gepraat het die. Wou mijn story gebring het, maar ik kan niemand trusten. Som vertel het voor allemaal, lijkt aan niemand worry. Dat is een commotie alleen, dus wou me niemand hang. Maar vat ik mijn eigen liefde, geef mijn oma niemand niet geworry. Dan wil hulle sê zelfmoord is je optie niet. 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 Zelfmoord is je optie niet.